Een simmerdag uit, maar de reactie komt Joen en vannacht ik. Joen is het nog warm en we hebben Joen nog altijd net volle wien. En de wien die er stiert is zwak op zijn eerst matig en die komt uit zuidelijke richting aan het west. En dan letter Joen en vannacht de bewolking en de buien. Komen ze op tongen, letter gaan we oer op Rijn, uitentrog Rijn. En de temperaturen vannacht zijn 12 of 13 graden. De wind gaat om naar het noordwesten en die is matig en vrij krachtig, letter vannacht. Morgen dag, dan hebben we het over een waartype mooie bewolking. En eerst nog uit een trogrijn, het droege waar in de midden. En dan, ja, ik denk in het waardgebied, het kustgebied, nog even kans op zinnen. De temperaturen liggen morgen flink lager als juist, zijn 14 tot 16 graden. En het scheelt 10 tot 12 graden bij juist. En verder hebben we het morgen over een noord-noordwestenwind en die is matig en vrij krachtig. We zeggen vooruit en dan starig gewoon komt de simmer weer hier en daar weer om. Op Waasje is het dan een droege dag. Ik denk maar een temperatuur om er bij de 17 graden heen redelijk wat zinnen. Maar op Toosje is het al simmerwaar, simmerwarmte 20 graden en zinnen flink wat zinnig. En op vrijdag is het dan 21 of 22 graden. Ik dan de zinnen er flink bij, simmerwarmte, net volle wind en in het weekend wordt het nog warmer. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.